Ik weet goed wat ik moet doen. Nee, echt niet. En de praktiseren kijk ik niet door. Nee, echt niet. En ik stap in de auto en ik reed voort en ik reed links en ik dacht, ja, wie kan je rekker ook, dan kom ik ook. En dat is ook weg Dellery. Het is toch enorm wat hier lijkt. Ja, maar als aan wieken wat verder bent, is er 100 keer. Dat is alles voort. Ja, neem maar al je verkocht. Ja, dit moet al je in containers, dat moet in containers. Dat moet al je in containers, dat al je kleren. Die container ben ik moet laden, die testeert van onderdelen. Maar dit is al je verkocht. Dus, en dit is van die jongen van mij voor het bangen rijden. Oh ja. Dus al je onderdeel. Dat kan ik wel zien, dat zit bij een auto op, daar gaat hij mij rijden. Hij had het zelf ook dier? Nee, ik ga nog wel stakkertjes staan, maar ik doe er weinig mee. Dus, Je hebt het zelf raced. ja, ik mocht er graag doen, maar op een gegeven moment, mijn 40 volle ronde nu. En ik ben graag even zien bij de baan, een biertje erbij, wat laatje, wat kletsen. Ja, daar ik sta maar om. Ik ga vroeger eerst ook een neerveertje weer 15 hak bij de Grasso in Steenenburg, om er neer. Hij kan hier zitten, maar dat wie me niks. Die mannen zijn dit moet er gebeuren, dat maakt voor mij net uit. Dus, Nee, je bent wel vrijbuiter. nou, dat zou wel, ja. Dus, Maar en hoe kom je dan bij die sloop te landen? dat weet ik niet. Ik ga eerst in wat in dat hier zitten. Ik heb een vrachtwagen, mijn kraantje erop, ik had wat dat hier erop. En toen kwam dat export er wat in. En toen deed ik in export met motoren. En toen ben ik later in de sloperij, want had ik de trein gekocht. En, nou ja, toen had de ruimte. Dus ja, inderdaad zie ik vroeger al. Elke in de trein vroeger al, had ik wennen, daar ben ik geboren. Dus daar is alles wat begonnen. Wat is er mooi, jongen. Ja, het kan wat rommelen, het kan wat leien, het kan niks steken en weet ik het man. Maar hoe shot je daar eruit? Ik weet goed wat ik moet doen. Nee, echt niet. En de praktiseren kijk ik niet door. Nee, echt niet. En ik stap in de auto en ik reed voort en ik reed links en ik dacht, ja, wie kan je rekker ook, dan kom ik ook. En dat is ook weg Dellery. Dat kan me niet uitskillen. Dus ik ga nog niet een jongen werken, hier de meerdere werk. Maar op een gegeven moment had ik niet een jongen werken. En nou ja, meer een maand gewoon. En nou ja, wie sla je om? Ik had wat auto's op. Dan zit ik met die corona-spul, wat dit en dat amuseert daar net zo bot. En klanten kan je net komen. Met mij net naar Nederland vanwege. Nou ja, dat gevallen. Had het al je weer of net weer, dat weet ik niet. Ja, maar ik ga mijn insectje door zomaar. Ja? Ja. Je bent net van de corona? Nee, helemaal net. Nee. Ja, mij maar een feestje. Hey. Ja. U ziek? Ja, ik? Ja. Ja, Dus, daar zitten we op te wassen. ja, ik ga een feestje, live muziek en dit en dat, wat zangers en dit en dat. Ja. En wat springen op de tafels en wat doen ze. Ja. Ja, je bent wel echt een feestganger? Ja, ik ben graag een feestje. Ja. Ik ga het redden en het is dan sla ik net een weekend toe dat ik net een feestje aan. Nee. Ja, dan zit ik gewoon op de tafel te doen. Ja. Ja, ik kan me niet het skillen. En ik kan me niet het skillen wat nou over me denkt. Echt niet. Mijn oudste zoon die had ik een sloperij. Mijn tweede zoon die is ICT'er. En dan had ik nog twee famkes. En die is kapper en die wordt in de stadshoer verkeerd. Dus ja. Dus toch iemand die besmet is met het virus van de sloop? Ik wel, ja, mijn zoon, ja, maar hij had ik doel om dit uit te nemen. Dus, ik ben wat ouder, dus ja, hij had een paar zijn hij kan het van die uit nemen. En dan had ik wel zeggen, jawel, maar ach ja, ik ben maar lekker. Ik denk, nou, ik ben mooi krijgen in de kant. Dus, en dat giet had dan is zijn trein, dus dan mag ik vrij mee opkomen. Ja, want ben je wel zo vier dat je het werk kennen en wonen? Ah, wat is kennen wel. Dat het makkelijk staat, je kan wel ophouden en je verkeer bij de rommel, het leidt nog wat harder iedereen, wat brakken, wat auto's. Nou, en ik had het stukje groen hak nog. Dan je dat voordoen, dan ach, als je net rijden kan, dan doe je een handeltje onderwijs, wie je spreken. En je zag. Dus nee, dat zou wel kennen, maar je moet het bollen. En je voordoen een beetje kwijt.